mevrouw Christiaens. Dank u wel, meneer de voorzitter. Dat die sector het zwaar heeft, daar is iedereen het over eens. En daarom is het ook goed dat de minister haar verantwoordelijkheid heeft genomen om dat actieplan uit te rollen. Een actieplan opmaken is inderdaad natuurlijk één zaak, maar de acties moeten natuurlijk ook wel concreet aangepakt worden. En daarom goed dat er toch op korte termijn, begin januari, opnieuw met alle actoren aan tafel wordt samengezeten. En zodat de knelpunten weggewerkt kunnen worden en dat de acties waar de minister en de regering de verantwoordelijkheden voor had, ook samen met de sector besproken kunnen worden. Nu, mevrouw de minister, er is een nieuwe delegatie van een 400-tal telers uit Limburg, Haspengouw en ook Wallonië, die zich heeft georganiseerd om dus de moeilijkheden in de sector aan te kaarten. En zij zijn eigenlijk vragende partij om ook als actor bij dat overleg van januari betrokken te worden. Dus dat is mijn vraag aan u, mevrouw de minister, of u daarvoor open staat om hen daar ook voor uit te nodigen. Meneer De Croo.